Al 20 jaar had Gerlof een handel in zijn square achter het wenhuis in Nijenwanne. Als specialist in bromfietsonderdelen komen zijn klanten uit het hele land naar hem toe. Hij zegt in eerste net vreemd op toen justermiddag een onbekend persoon zijn winkel binnenstapte en hem vroeg om een bijzonder cilinderblok. En op het moment dat ik die cilinder pak, dan pakt hij me van achter in de houtgreep. En het was wel een die aan sport deed, want hij had de greep wel goed vast. Toen ben we worstelend, want hij zei direct, dit is een overval en ik heb een mes bij me. Dus ik denk, ik moet zijn hand maar vasthouden, want dat hij mes kan pakken, dan is een ander probleem. Dus zo ben we worstelend dus naar achter de balie gegaan. We hebben alle rekken gingen over de wereld, de voorvorken. Toen ben we achter de balie nog verder gegaan, toen lagen we beiden op de grond. En toen had hij me nog steeds in een houtgreep. Hij zei, hij zei, ik wil meer geld. Ik zei, meer geld heb ik niet. Dus en op een gegeven moment, toen kreeg ik geen lucht meer en toen ben ik zo kwaad geworden. Toen heb ik zijn handen losgelaten. Toen ben ik overeind gekomen. Toen ben we samen door die vitrinekast heen geduweld. Die ging aan spaan. En toen zou hij met de geldlader er vandoor. Toen heb ik een wiel gepakt en die is vrij zwaar. En toen ben ik over het glas heen gesprongen. En toen heb ik hem van achteren met het wiel op hasses geslagen. En het geluk gehad dat ik niet een uitlaat had, want dan had ik hem gewoon doodgeslagen. Toen ben ik naar buiten gegaan, want de hond was weg gegaan door die klap en door het geschreeuw. En toen heb ik de politie gebeld en toen heb ik ook gezien waar hij heen is gevlucht. En toen is hij in een zwarte auto, dus een zwarte Mercedes is hij ingestapt en toen is hij via de Pasterielanen de Buitenwei opgedraaid. De politie is drukdwaande met een ziekactie, maar had de man nog net voen. Mensen die de man of de donkerkleurige Mercedes sjoen ha, worden vregen haar te melden. Steer je nou echt mijn oorgevoel hier achter de toonbank? Nee, weet je wat het is? Ik ben niet bang geweest. Je had vannacht wel goed slipt. Heel best. Ik ben 1 keer wakker geweest, dan draait de film even voorbij. En toen heb ik me omgedraaid en ik heb lekker geslapen.